Het begint een beetje op Oslo te lijken. We hebben hier maar een paar keer afgesproken. Per week? Je bent laat. Kijk eens. Het is 11:55. Ik ben er op tijd. Je komt niet om te chillen of zo, hè? Je kan dingen regelen? Ja. Schat, die dropship gaat kwijt. Noem het en ik heb hem. Ik wil die pizzeria redden. Honor, je bent terug. Ja, wat ben je verbaasd? Ik heb elke dag met hem gesproken. Is hij oké? Ja, alles ja, gaat. Prima. Hoe is het hier? Perfect. Alles is perfect. Ik moet wat zeggen. Ik heb een bod gekregen. Dobbelstein Pizza's wil hier een filiaal van maken. Geweldig. Geweldig. Prima. Perfect. Hoppiebom. Deze rotzak heeft nog minder toekomst dan de eerste, de beste winnaar van een stomme talentenjacht op televisie. Hajjes. Dat heb je. Verkopen? Maar die Dobbelstein Pizza's zijn dottie, man. Het wordt erger. Mitte, wat de hel? Ha, je hebt dat ding nog in je oor. Mitte! Doe zo raar. Wat is aan de hand? Mitte! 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 Hallo, wat is er gebeurd? We moeten naar het ziekenhuis. Breng die verbanddoos, die ligt in een kantoortje. Hey, check het door, maar misschien. Doe dit pijn? Hey, wacht gewoon totdat ik buiten ben, oké? Okay? Ja. Ik zag hem. Huh, van wie? Ik heb die shit gaan luisteren. Hij moet naar het ziekenhuis. Ja, oké, laten we gaan. Nee. Hij is niet verzekerd, hè? Hij heeft niet eens een contract en dus dit is officieel geen arbeidsongeval. Mitta, je gaat het helemaal zelf betalen. Hé, hey, luister dan. Hij heeft de slechtste verzekering en die heeft hij geregeld via een telefoonprovider. Boeit me geen reet. Mitta, hey. Ik betaal je eigen risico. Maak je geen zorgen. Klaar, ik breng hem naar het ziekenhuis. Ja, oké. Alles voor de baby van de zaak. Het ging toch niet om geld, baba? Of om winst? Hm? Met eten kan je geen verzekering betalen, of wel? Hm? Dit is mijn schuld. Ik heb hem naar buiten gestuurd om vega kipstukjes te halen. Wat? Sinds dat dacht ik al. Wat een ongelofelijke naam. Het spijt me, oké? Als ik wist dat dit zou gebeuren, dan had ik hem niet naar buiten gestuurd. Als je naar mij had geluisterd, was dit nooit gebeurd. Ik was je teamleider, hè? Je wilde gewoon alles wat Honor heeft opgebouwd weggooien. Honor wil zelf ook verkopen, idioot. Hij snapt tenminste dat als je... Honor wil dat jullie luisteren, oké? Je was toch van samenwerken? Is dit hoe je samenwerkt? Je luistert niet naar Winston's regels. Wie niet kan volgen, die kan niet leiden. En jij? Jij geeft hem deze zaak. Je wilt toch de zaak redden? Ja. En je wilt teamleider worden? Is dit hoe je leidt? De hele dag stoned? En boos op de wereld? Ga naar huis. Ga naar huis en rust uit. Is goed. Ga naar huis. Baba. Verkoop die zaak niet. Mijn 6 maanden zitten er bijna helemaal op. Ik kan met pensioen. Ga je weg, Sandra? Nee, weg is zo definitief. Ik kom af en toe terug. Want ik hou van mijn kinderen. En ook van jou. Weet je, Onur? Als je zo oud bent als ik, dan begrijp je dat afscheid bij leven hoort. Als je van iemand of van iets houdt, dan moet je het loslaten.
En dat maakt een groot gapend gat in je hart. Waar je altijd voor zal huilen. Totdat je doodgaat. Maar Onur, jouw moeder is nog bij je. En zij zorgt voor jou. En voor de kinderen. En dat het je goed gaat. Pas op, Roema. Onur heeft de hoop opgegeven. Sandra gaat weg. Wisle heeft me laten stikken. En Mitta kan niet werken dankzij mij. Deze shit zou me niet eens iets moeten doen. Weet je waarom je wat doet? Dat je meer om mensen geeft dan om zaken. Of van binnen gewoon een zacht kopijntje. Mijn moeder is er niet meer. Ik kan mijn eigen bezorgers niet eens in dienst nemen of uitbetalen als ze gewond raken. Misschien is het tijd om de zaak te verkopen. Onur Atang, we moeten het misschien nog één keer proberen. Oké, we pimpen de menukaart op, zetten hier en daar een plantje. En daarmee kunnen we gewoon een hoop omzet genereren. En dan kunnen we een nieuw schort halen, want dit kan echt niet. Kersjes. Jalan Dunya, Fani Dunya. Alles gaat voorbij. Dus hij wil de zaak verkopen? Daarom wil ik meedoen aan je dropship. Nog wat is? We hebben net geld nodig. Nee. Ik vertrouw je. Zeg het en ik heb het. 5. Lotto. Banco. Barki. Doezoe. Je man!